Nou, Monique. Ja. Wat zie je er prachtig uit. De wilde beesten. Kom uit je zwembad. Rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje... Welkom beste kijkers van Omroep ZVL bij een nieuwe Aantafel. We zitten vandaag bij Hoeve het Lammeke te Lamswaarde. En bij mij zit wel, de Royals van de gemeente Hulst. Namelijk de prins en jeugdprins en prinses Carnaval. Zouden jullie jezelf even kort kunnen voorstellen voor onze kijkers? Ja, mijn naam is Raoul en beter gekend nu in deze periode als prins Raoul de Eerste. Ik ben Nienke, en jij dan prinses Nienke natuurlijk in de carnavalstijd. En wie ben jij? En ik ben Tycho. Ja, nu ben ik jeugdprins dit keer een keertje. Ja, want jeugdprins of prinses, hoe word je dat eigenlijk? Nou, er wordt altijd gevraagd van, goh, wilt er iemand jeugdprins zijn? En je kunt dan jezelf aanmelden. Dus bijvoorbeeld zeggen van, goh, ik zou het leuk vinden om jeugdprins te zijn. Of ik zou het leuk vinden om jeugdprinses te zijn. En meestal is dat misschien 2 mensen. Het zijn niet dat ik weet dat er heel veel meer mensen zich aanmelden om 1 rol te hebben. Maar mijn moeder vroeg van, goh, Nienke, wil je iets speciaals doen dit keer? Nou, ik zeg, lijkt me wel leuk. En toen zei jeugdprinses is leuk, dus ja. Super. En wat was voor jou de reden om prins te worden? Ja, ik vond het vooral heel leuk om meer. Ik deed altijd heel veel met carnaval. En ik dacht, als ik nou eens in die stoet kan lopen, lijkt me wel eens leuk. Ja, want jullie hebben best veel vernieuwingen doorgevoerd. Ja, we hebben zeker veel vernieuwingen doorgevoerd. En het komt eigenlijk omdat het Vossenhol, dat is een café, dat is ons honk, dat is ons thuisbasis. En dat was vorig jaar voor het laatst bij Bally's Diners. Ja. En daar zat gelijk een mooie zaal aan vast, waar we heel veel feesten met de jeugd hebben gevierd, ook zonder jeugd. Maar dus moesten wij op zoek naar iets anders. Dus op zoek naar een nieuw Vossenhol. En daaraan vast moesten we ook zoeken naar een nieuwe locatie voor een limonadebal. Enzovoort. Dus vandaar dat er heel veel vernieuwing is. Wat is dan de nieuwe locatie van het Vossenhol geworden? Dat is Bobby's Bite aan de andere kant van de bioscoop, aan de andere kant van de bierkaai. Aan de andere kant van het water, Aan de andere kant van het water. En wij hebben elkaar daarin gevonden. Ik zeg altijd, we zijn goed met alle horeca in Hulst. Maar met hem zijn we in gesprek gegaan en we hebben een klik. En die zien het zo zitten. Robert en Mariska, dat zijn ook carnavalers puur zang. Die willen dat heel graag en wij gaan dit eerste jaar, dus we gaan het meemaken, maar de 11e van de 11e was de opening daar. En fantastisch. Dat was al een hele goede begin. En ook het limonadebal, vindt dat daar dan ook plaats of op een andere locatie? Ja, daar zijn we voor op zoek geweest, want dan moet toch een behoorlijke ruimte hebben. En daar hebben we de samenwerking gevonden in Den Dullaert. Die hadden altijd op zondag het limonadebal. De maandag is van oudsher ons kindercarnaval van AHC de Vossen. Dus we gaan op maandag met een kinderoptocht vanaf het Vossenhol naar Den Dullaert. En dan gaan we daar het limonadebal vieren. En nu ben ik ook wel een beetje nieuwsgierig. Wat vinden jullie nu het leukste aan carnaval? Ja, eigenlijk is alles wel leuk, maar als ik daar nou 1 ding wil moeten kiezen, ik denk de stoet wel echt wel. Ja, je ziet zoveel bekende mensen en dan je ziet zoveel leuk en het is gewoon echt superleuk. Ja. En voor jou? Ja, ik vind vooral ook het feest daar bij Den Dullaert natuurlijk, dat we allemaal samen zijn en allemaal de Polonaise samen achter elkaar lopen. Echt de ambiance zeg maar, van het samen zijn. Ja. En hoe reageerden eigenlijk jullie klasgenootjes op het nieuws dat jullie prins en prinses zijn geworden? Ja, nou, ze vonden het allemaal heel leuk. Ik denk dat de meesten nog niet echt weten. Ik heb mijn vriendin natuurlijk verteld, die vond het allemaal heel leuk. En natuurlijk een van mijn beste vrienden zit ook in de jeugdraad. Dan als gewoon lid. Maar ze vonden het allemaal echt leuk voor mij. En ze vonden het stoer dat ik het ging doen. Want ik denk 2 jaar geleden had ik nog niet gedurfd, denk ik. En bij jou? Bij mij vonden ze ook echt allemaal leuk om te horen. De meesten die weten het wel al, maar niet allemaal. Niet allemaal. Nee. Dat is super. Dat is nog een verrassing. Ja. Want jullie gaan inderdaad ook meelopen in de grote stoet ook dan? Ja. En hebben jullie er ook al een beetje zin in? Ja, vooral dat wel. Geen spanning? Nee. En ik heb nu ook gehoord dat er een nieuw logo is zelfs. Voor de jeugdraad is er een nieuw logo. Dat hebben we laten maken. Het ligt hier op tafel. Ja. Het is leuk omdat de jeugdraad eigenlijk een op zichzelf staande iets is. We hebben natuurlijk de grote raad, maar ze mogen trots zijn dat ze een jeugdraad zijn. Als onderdeel natuurlijk van AHC de Vossen.
Maar ook met een eigen logo. Dus we hebben daar mensen voor benaderd om dat voor ons te tekenen. En nou, het is fantastisch geworden. Het is een mooie tekening. Zeker mooi. Onder het mooi. pak wat ze nu aan hebben, hebben ze een witte trui. En daar staat het logo op de rug, ook heel groot, maar ook op de borst. Prachtig. Dus het mag uitgedragen worden, hè? Ja, zeker. Goed zo. Want hoeveel andere leden zitten er dan in de jeugdraad? Nou, we hebben sowieso een NAR natuurlijk en NAR. politie hebben we. Mhm. En Een decaan Ja, hebben we een nog. decaan. En dan hebben we ook heel veel gewoon normale raadsleden. Maar die moet je ook hebben. Ja, en net Ja. zoals de iets oudere, met alle respect, iets oudere raadsleden, kunnen die ook wel een beetje goed luisteren naar jullie. Ja, op zich wel. Ik ben persoonlijk Ja. zelf een van de oudsten. Dus ja, op zich gaat het allemaal Ja. wel prima. Gelukkig. Ja. En er komt ook een nieuw thema aan voor de carnaval. Het thema van dit jaar is? Als dat niet lekker Ja. Dat dat niet Ja. lekker Ja. is. En we hebben natuurlijk het thema al nodig om bekend te maken op dinsdagnacht om 12 uur als woensdag begint. Zodat carnavalswagenbouwers of mensen voor het Liedjesfestival al kunnen nagaan denken. Gewoon met dat thema, waar kunnen we het carnaval in 2026, 2027 op doorborduren. Dus wij weten het al, we houden het nog goed geheim. Hè? Ja. En dan gaan we dus dinsdagnacht bekendmaken aan het stadhuis. Ja, want ik begreep ook, jullie krijgen dus ook de sleutel van de stad. Wij niet, Nee. maar Nee. wel. Ik wel, hè? Jammer. Jammer. Op de vrijdag, net voor carnaval, dan komen alle raden van de gemeente Hulst samen op uitnodiging van de burgemeester in het stadhuis. En daar krijgen alle dorpen of alle raden krijgen een sleutel van de burgemeester. En ik dus als prins van Hulst ook. En ben je nooit bang dat je die sleutel kwijtraakt? Nou, daar moet je wel zuinig op zijn, want ze zegt als je hem niet inlevert, en dat doen we op Ossenisse op de zondag daarna. Als je hem niet inlevert, dan krijg je hem niet nog eens. We gaan er niet bij laten maken, dus ik moet er zeker zuinig op zijn. Ja. Dus we bewaren hem op een geheime plek. Ja. En mogen wij de primeur hebben waar die plek is? Nee, die hou ik voor mezelf, want Ja. dat is heilig, die sleutel. Ja, mooi. Ja. En ook gewoon uit nieuwsgierigheid, hoe ziet de voorbereiding er verder voor jullie uit? Want carnaval, dat is natuurlijk binnenkort. Maar de voorbereidingen zijn natuurlijk al veel langer bezig. Hè? Ja. Ja. We beginnen eigenlijk al 11e van de 11e, dan start het seizoen. Ja. Dus de periode daarvoor zijn we al druk bezig. Mhm. Dan, op de 11 van de 11 wordt ook de jeugdraad gepresenteerd, de nieuwe jeugdraad. Dus daarvoor moeten al de jeugd al aanmelden, wij willen meedoen. Ja. Wie wil er welke rol invullen. En zo ook voor de grote raad, hè? Want wij moeten ook weer gekozen worden. En dus de 11 van de 11e moeten we daar staan. Daar zit ook bij dat liedjesfestival zit veel werk aan vast. We moeten een locatie en iedereen moet uitgenodigd worden. En dan komt het grote carnaval eraan. En dat is maandelijks vergaderen. En hoe dichter tegen carnaval bijna dagelijks vergaderen. Om het uiteindelijk goed op de kaart te hebben. En de carnavalsplanning, weten jullie al een beetje hoe die eruit gaat zien? Ja, het is natuurlijk wel zondag sowieso stoet. Dan zaterdag handje pik en de opening. En dan dinsdag natuurlijk afsluiten met lampionentocht. Maar het is vaak heel veel hetzelfde. Want als je dingen gaat verschuiven, dan is het niet handig. En dan zo kun je het ook gewoon onthouden. Ja, precies. Alles heeft een beetje zijn vaste dag als het ware. Ja. Want we beginnen op vrijdag. Ook al bij jullie op school. Niet meer bij jou op school, maar bij jou op school nog wel. Ja. En welke school is dat? De basisscholen, hè? Die hebben hun eigen optochtje. Die gaan jullie ook allemaal, of alle En dan gaan basisscholen wij, in Hulst? maar de Willy Broders die heeft een eigen optochtje binnen de binnenstad. En de Moerschans en de Wereldboom en de Nobelhorst, waar Tigo zit, die hebben een optocht door de Dulhardwijk. En daar lopen wij ook mee, dat vinden we leuk. En daarna gaan we met z'n allen naar de Blauwe Hoeve. Oké. Dus dan gaan we naar de oudere Hulstenaren. Die verdienen ons ook een bezoek en die hebben hun eigen bal. En daar gaan jullie ook mee. Ja. Polonaise tussen de rolstoelen soms. Hè? Maar wel leuk hè, gezellig hè. Ja. Hartstikke mooi daar. En het thema At niet lekker is. Ja, wie bedenkt dat nou eigenlijk? Atani lekker is. Dat is anders uitgesproken, hè? We doen het op zijn hulsters. Ja, ik ben een Chloriaan, dus vandaar. Daar zit net al verschil in misschien hè. Iedereen mag meedenken, maar uiteindelijk doen wij als Raad van 11, als we denken van dat is een leuk thema voor volgend jaar, dan schrijven we dat op. En uiteindelijk wordt dat een lijstje. Ja. Maar goed, als wie dan ook een thema heeft en die naar ons doorzendt via Facebook of via hoe dan ook, als het maar bij ons terechtkomt,
Dan komt hij op de lijst en uiteindelijk kiest de Raad van 11 binnen een vergadering het thema voor het volgende jaar. Alles mooi, heel democratisch en breed geparticipeerd. Ja, zeker. Ja. En nu zit ik toch ook heel de tijd naar de mooie scepter te kijken. Ja. Die kunt u niet zomaar neerleggen, denk ik. Of Dat die kan moet wel, heel de maar carnaval vasthouden die hou ik vast. Hè? Ja. Dat is mijn grote vriend deze dagen. Ja. Dus speciaal voor mij gemaakt. Dus uniek. En een vossenhol zoals je het ziet. Hè, de achterkant van een vos die zo de grond induikt. Ja. Daar is al het nodige over gezegd over deze scepter. Maar dat is mijn vriend, die hou ik bij. Ja. En nog nooit kwijtgeraakt ook. Nee. Het is altijd een beetje lastig als ik naar het toilet moet. Dan moeten hofdames even... Mogen jullie hem ook wel eens vasthouden of is hij daar heel streng op? Nee, eigenlijk niet zoveel. Ja, die mogen jullie niet vasthouden. Nee. Nee, dat snap ik, ja. En jullie organiseren ook nog veel meer, begrijp ik. Ja, wij hebben ook nog Rulse Bierfestival bijvoorbeeld. Goed, dat is buiten het seizoen. Dat is met Pinksteren vaak valt dat rond die koers. Dat is ook van ons, dat is ook van AGC de Vossen. Ja. En ik ben ook voor jullie nog benieuwd. Hebben jullie ook nog bijvoorbeeld een oproep voor onze kijkers? Nou, we zouden het altijd heel leuk vinden als er voor volgend jaar weer andere nieuwe kinderen die zeggen van goh, ik wil ook in de jeugdraad. Doe het zeker, het is echt heel leuk. Ja. En jij misschien nog een mooie oproep of sluit je erbij aan? Je moet het zeker wel doen, maar het is ook leuk als je in de optocht meespeelt. Ja. Want vorig jaar waren er ook niet super mee, maar het zou leuk zijn als ze meer meedoen. Ja, dus eigenlijk een oproep aan alle kinderen die kijken, meld je aan om lid te worden van de jeugdraad en loop mee in de optocht. Ja, zeker. Nou, beste kijkers, mochten u nu kijken en denken van goh, ik wil graag meelopen, ik wil lid worden van de jeugdraad of misschien wel van de volwassenenraad. Zeker. Meld je dan aan bij de Vossen. Voor nu wil ik u bedanken voor het kijken. Dit was een nieuwe Aan Tafel. Tot de volgende.